Nou, goeie. Goeiedag. Waar ben je ook bij het wandelen? Ik zal het onkruid even nu de stientjes van Helly. Dat moet ik gebeuren, nou. Ja. En ach, in een huis zitten kan altijd nog wel. Tenminste, dat ben je al een beetje te verplichten, nou. Ja. Ja. Want had het invloed op jou, de corona? Ja, tuurlijk. Op je 83. Ik denk dat een hele soort oudere mensen een beetje angstig worden. Ze staan gewoon. Want het gaat wel terug, hè. Ik vind het wel spannend alle jaar. Ja. Maar ik denk dat een heel soort mensen het mij spannend vinden, hè. Want het is zo onzichtbaar, hè. Je ziet het helemaal net. Je ziet wat gebeurt hier alle jaar. Als het ja, wat moet ik zeggen? Als het iets tastbaar is, dan is het oors, vind ik. Tenminste, dan van je gevoel kan je dan er wat ontwamen. Dat is dus helemaal net zo. Maar goed, dat hoeft net zo te wezen, maar toch. En dit is gewoon onzichtbaar en dat is nou, heel spannend eigenlijk. Ja. En hoe kom je op de dagen terug? Nou ja, dit is maar even natuurlijk, nou. Ja. Nee, wat zijn je ook? Ging je nog op paard? Nee, hè? Nee. Nee, ik heb COPD, dus dat weer ik er me net op. Het is net verstandig, denk ik. Dus ik scharrel hier wat in het huis om en wat om het huis heen. Lezen, televisie zien. Zo nou en dan eens even een oorputsie. Dus ja, ik kom de dagen nou nog wel terug. Maar ik mis gewoon de contacten wel heel erg. Ja. Want ik wil je altijd op een flitter natuurlijk. Ja? Nou ja, wel heel volle wat vrijwilligerswerk is. Ja, dat is nog een stap zetten, nou. Dus zat waanden. Wat voor vrijwilligerswerk dan? Nou, ik wil dan wel betief het hier. Een valfarm in Wandels. Speeltjes dwaan zo. En slaagde hier, daar ben ik dan waas is altijd middags af een hele dag. En ik krijg wat ze nodig hebben. Maar dat waar ik dus nooit niet om, omdat ik al nou ja, wat verkouden binnen zat. Dus ik denk, nou, dat moet maar net. Mijn schoondochter die werkt in een zwaar. En mijn zoon die zit in een facilitaire dienst, een kok, in een verpleeghuis. Dus ja, die zit er ik mooi. Dus. Ja. Dus de beppers zei ze, ik net zo volle meer. Nee. Nou, want dat is dan ik een beetje link. Ja, moet je nooit naar Beppe? Nee. Ja. Dus die zitten thuis nou te leren. En die had ik dreig. Ja, toch? Ik bedoel, want ze willen toch graag even met mijn caboutje en dan clusteren ze wat. En dan moeten we even optreden worden, dacht ik. Want het is net verstandig natuurlijk. Dat ze, ja, maar ze ziek je elkaar toch op, dat is logisch. Hè? Dus allemaal is het, nou ja, waardeloos eigenlijk een beetje. Maar fijn, we moeten dus er maar even terug in zetten. En ik hoop dat maatregels genoeg binnen. Nou? En jou ging nog even terug in de tuin? Nou, ik hel dit stukje nou de hak op, want ik krijg wat zere knibbels, ze staren gewoon. Je hebt een mooi apparaatje Ja, ervoor. dat is prachtig, nou. Ik kan direct nog op zitten, dat je makkelijk even... Maar overigens dan is het hartstikke hut onder knibbels, dus ik vind dit wel handig. Nou, nog een hele noffelijke duifje. Nou, jij meer kent succes nog even. Oké.